het handigste is dat om het zo meteen in een domein te doen. Maar we gaan wel alvast wat dingen maken. Volgens mij hadden we de inleidende opdrachten al nagekeken. We hebben een blokuur geschiedenis. En meestal tweede uur spreken we het huiswerk. En legt meneer Lauret dat uit. Alle wegen leiden naar Rome. En dat was ook wel zo. Want echt alles kwam naar samen. Je moest je voorstellen, in heel dat Romeinse Rijk werd er heel veel eten geproduceerd. En het grootste deel daarvan ging naar Rome zelf toe. Want dat had op het hoogtepunt 1 miljoen inwoners. Sommige leraren die vinden het heel erg als je met elkaar aan het praten bent. En anderen, daar mag dat gewoon weer bij. En anderen vertellen een heel verhaal, zoals meneer Lauret bij ons. Dat is vaak heel gezellig. Die dwaalt af. Ja? De Griekse ei? Nee. Komt de Griekse ei en dan de Romeins? Ja. Oh, sorry. Nee, we hebben over de Romein. Oké, nee, niet de Griekse ei. En dan gaan we naar het derde uur gaan we naar het domein. En dan wat meneer Lauret dan heeft uitgelegd, dan gaan we dan zeg maar uitwerken, gaan we er opdrachten over maken. Voor mijn werk is het natuurlijk wel leuk en zo. Gewoon lekker voor jezelf werken. Of met een groepje aan iets werken. Je krijgt gewoon een bepaalde tijd om iets af te maken. Als je het dan af hebt, dan kan je alvast vooruit werken of zo. En dan heb je pauze. Ga je naar je kluisje. Wissel je boeken weer om. Ga je naar de aula.